ambassadeurs van de Heilige Vastelovendeur te burgemeester. 2411 jaar geworden. En ja, het aantal keren dat er de Heilige geslagen had geworden, ik weet het niet meer, maar jullie niet wel richting de 11. Dus die zal van carnaval, de vastelovensgang. Nog een keer, Mats nu met kerkjes, het is in de zon. Doe maar je voortgang aangezien, hij kunt er elke rol. Mats nu met kerkjes, de richting en je vraag. De koningen van carnaval, de vastelovensgang. Als de moes het laatste woord, geen veren in de vod. Plasje was het plaatsje luxe vals. Als de gouden figuren op geen banken lijnt, dan hang ik in de dialoog en kom bij de verein. Dat heet verlicht de luipenroep en het jeuze gaat. Het doet hangt van de verein en doe nu schijs aan. Alavo! Mats nu met kapjes, de inzicht in het zon. Doe maar ik goed kan aangezien dat ik er elke rol. Mats nu met kapjes, gewichtig en vlag. De koningen van carnaval, de vastelovensgang. Hatsé! Mats nu met kapjes, de inzicht in het zon. Doe maar ik goed kan aangezien dat ik er elke rol. Mats nu met kapjes, gewichtig en vlag. De koningen van carnaval, de vastelovensgang. Stellig vuur met Klingenplein, met Gilles van Lingen Bundelbeen. Ik zing in het centrum van de stad. Het boezem van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. In plaats waar ons de tram gevaren had. In Liedschaf, Lu en wat voor een, Loek gingen een goed kruisverstee en een mooie stemming in de boet. De herder trok zich dat niet aan, hij stond door met de rug op aan. En bij de bieg kwam alles toch weer goed. Lange guren! Hingen ergens vlot, ja, hingen ergens vlot. Het beste gleesje wordt verschot. Hingen ergens vlot, hingen ergens vlot, ja, hingen ergens vlot. Het beste gleesje wordt verschot. Hingen ergens vlot. Willst du ich benannt von Krieg, de spiegel van de zeer stieg, waar is dat aan de hand in ons klimaat? Willst du echt aan de noodpost wilt, en al dat water tegen hield, wat maar u doet, is in je paraat. Als regen water, ons aan de lucht, ons aan de lucht. Halleluja, halleluja. Nu hield toch op en zag die dat er niet in zin meer. Hier zingt toch alle nu met wie monsieur is. En op te denken van die dagen vastelovend, daar zit hier op als aan ik het noem is. De keel werd duidelijk gesmeerd en weer is dood, ik huurde stuk, de chique noot, de komt de letter op en aan. Dat klinkt er met
succes. Dat is verschrikkelijk hoor, om naar te kijken, want wij zijn echt bewegelijk. Daar worden wij gek van. Bedoel ik. En die zijn oud. Dus ik denk van ja, hoe lang kunnen die nog meegaan? Maar die gaan maar door. Die stoppen niet gewoon. Ik denk hoeveel dat die lijst weet, zoveel kan je niet drinken. Die moet toch al lang uitgedroogd zijn of zo, weet je? Ik weet niet wie dat net deed, maar ik ben geen butterreder, ik meen het. Dat kunnen we niet tegen. Die kinderen in Afrika die sterven door uitdroogte. Ik denk dat jij een gen hebt wat geen hebt over. Deze of gene. Weet je, en dan is er weer de ellende dat ze zo leuk zijn dat je er ook niks tegen kan hebben. Weet je, want wij lopen eventjes een soort van saillant detail. Ik heb een woord geleerd, saillant. Wij bestaan ook dit jaar 33 jaar. En ik heb er nog geen over gehoord. Dat zegt wel wat. Voor ons hoeft die Bahai niet. Nee, wij doen daar niet zo moeilijk over, weet je. Wij hoeven geen pleister op een bloedende knie, weet je. Wij gaan gewoon door. En jullie doen maar gewoon hier allemaal feestjes organiseren en alles. En wij moeten dan gewoon hier onze drank, wat we allemaal gewoon ook maar zelf gemaakt hebben. En dan moeten we die weer aan jullie afgeven dadelijk, maar het is een verrassing. Heb je nog wat te zeggen? Ik word emotioneel, begrijp ik. Bestaan jullie echt al 33 jaar? Nee. Hij is ook gelogen. En iedereen pikt dat, ook iedereen dorpschekken die hij niet. Showbiz, hè? Ja. Alles voor een feestje. Ja, dat weet ik ook. Is een Link Michiel, die Mr. Mano, die lag zich kapot hoor. Kijk maar, volgend jaar bestaat hij weer 33 jaar. En iedereen denkt, oh ja, dat zal wel. Als die het zeggen, zal het wel zo zijn. Ja, precies. Want die zijn serieus. Weet je, en dan zeggen ze allemaal van de liedjes over dingen die niet kennen. Weet je, met die koppen die niet uit die carnavalsloods. Niemand heeft ooit zo'n kop zo groot gemaakt dat die niet uit die carnavalsloods kan. En jullie willen naar het Songfestival mee. Iedereen pikt dat gewoon. Dat vind ik belachelijk. En wij doen allemaal serieuze dingen en allemaal jeugd en weet ik veel. Geen hooi erover als wij 33 jaar bestaan. Te gek. Klets kon er niet tegen, die is naar huis gegaan, hoor. Die was aan het huilen. Die wou wel, maar die lag hiervoor en die werd te koud hoor. Nee. Dan zegt hij, ja de kinderen zijn ziek. Ja. Hier, jullie kennen hem. Dat snap ik al. En weet je, en ondanks alles denken wij showbiz. Want als je die tegen de haren, nou ja, de haren van Paula. Als je die tegen de haren instrijkt, of de snorharen van Leij misschien een beetje, dan heb je misschien een probleem, want die heb je wat te vertellen in Heerlen. Weet je, dus we komen wel een cadeautje brengen. Sterker nog, we komen 2 cadeautjes brengen. En we sturen jullie wel een tikkie. Maar Dat weet je niet, toch niet hier. Nee. Maar ik wil nog één ding even corrigeren, want ik ga die echt geen cadeautje brengen. Dat die er maar komen halen hoor. Dat is net als de prins van Café Het Getske. Als hij staat uit de wagen, die zegt tegen de kinderen die er langs lopen: wil je snoep? Kom maar halen. Zo is dat. Het is in het echte leven. Jullie wonen allemaal in een hele centrum met je zilveren theelepeltjes. In het echte wereld daar gaat het zo over. Over zilveren theelepeltjes gesproken, we staan hier gewoon bij Valderop hoor. Wie dat nog weet. De gemiddelde leeftijd is iets hoger. Hey, maar weet je, wij houden er volgens mij het programma op. En ik denk dat we misschien maar moeten overgaan tot de officiële prijsuitreiking. En ook eventjes meteen bedingen dat ik de tekst van bij het koor meeneem. Dat we die gewoon de volgende keer heb ik hem wel geneeld, zeg maar. Misschien zijn jullie wel genegen om een paar stappen naar voren te zetten, stel dat je luie heen stellen. Dat je met die lichtgevende plaat even naar voren komt. Dat is ook geen broekschap. Een nepsnor.
Jongen, weet je, het is allemaal goed bedoeld. Het komt uit een goed hart. We hebben erop gestookt wie een zo in. En het is zo dat ze met een gaatje in het programma zaten, dus we blijven maar wel praten. Ken je die mop van die ezel? Kijk die mop van Mark Hermans van die ezel. Ik kan het lachen van het Mark Hermans niet nadenken, maar waarom doet een ezel maar zo'n stukje erin als die best een ezel in is? Omdat het een ezel is! Maar hoe dan ook. We moeten nog 1,5 minuut volpraten, want er komt de volgende echte artiest in. En we kennen geen liedjes van Paul en Leeuw. Hadden ze ons maar moeten vragen hoor. We zijn niet gevraagd. Staat hier achter ons ene met zo'n bordje oh. Pak die tas uit hoor. Ja jongen, wacht even. Ik wil wel gaan tot het officiële moment. Officiële moment. Wij hebben eigenlijk voor jullie, zeg maar zeggen, niet voor speciaal voor jullie, maar hadden ze toch iemand staan. En we hebben biertjes van ons, dat is echt Tamara Blonden allemaal. En die kan je kopen en allemaal. Maar wij hebben ze gewoon voor jou speciaal, voor jullie, hebben wij daar gewoon een paar achterover geduwd. Dat is wel een vrachtwagen. En, dat is van onze eigen vrachtwagen. Je mag niet meer gokken, Leo. Maar we vonden er wel als toch al niet gevraagd waren en toch iets willen meebrengen, dingen, doen we dit. Ja. Maar misschien is het wel voor jullie ook wel een leuke ding dat wij wel naar jullie toch, we zijn toch koempelen wie een zo heen. Zo is. En ik hoop dat het voor jullie net zo'n teleurstelling is, als dat het voor ons een teleurstelling is dat we hier geen liedje doen. Dus. En had ik je die eerste zitting maar eigen bloedneus geslagen, Leo. Bedankt, ouwe. En even serieus, die mannen zijn echt belangrijk voor Heerlen. Nou, iedereen heeft over die huisman, maar die maken Heerlen ook. Mag ik, en dit is echt een beetje simpel, maar mag ik een applausje voor Paul en Leo? En mogen wij nou gaan houden? Ja, ik wil wel wat een bier hebben van dingen. Oh ja, op Paul en Leo zijn kosten. Ja. Dan hebben we die Tamara Blond eruit.
Dus. Nou, die keertjes ga ik eens weer terugbrengen. Dus ik ben in de toer op, alles over de gladzaak, alle teksten zo over de gladzaak. Ja. Nu kom ik hier en dan heb ik een Pieter Stoom die niet verlegen is. Dit is de enige buurt in Limburg die niet verlegen is. Hallo. Veel feliciteren. Het genootschap. Het genootschap van Paul en Leo. Ja jongens. Geweldig dat jij ons de halve finale plaats hebt opgegeven voor de Gloom dit jaar. Ja, geweldig. Zo wie kijkt een vriendschap. En die 400 euro natuurlijk, die we ervoor betaald hebben. Jongens. Ja, ik wil even één ding zeggen, dat ik nog nooit zo'n gooie, slimme, intelligente carnavalsartiesten heb metgemaakt. En dat bedoel ik Paraneo. Ja, hou je niet gedaan. Is een naam niet jongens. Ja. Geweldig. Wat die jongens al gemaakt hebben. Nou, dat wil ze gaan. Dat wil ze toch niet meer. Niet allemaal te genieten in ieder geval. Van het Limburgse teken wordt gaan ze eten. Want ik dacht van, wie ze een vaste lavensbloot maakten, maar jongen, dat wordt een hit. Ik denk van, dat kiest ze nooit meer. Dat kiest ze nooit meer. En het publiek wordt toen ook heel erg enthousiast. Toen ik kan me nog herinneren, hè. Wie zegt klauw op het zingen en wie zegt terwijl die eerste neugentje en punten kreeg met de opzuren. Dat wordt toen nog neugentje en niet eten. Jullie worden hier enthousiast. Daarom hebben we weer het liedje Vaste Lavensbloot gekozen. Veruchtig ontzingen. Dus ik heb laten de tekst hoe het heel is moeten vertalen. Want anders nu weet de vereniging wat je zingt. Ja. Dan moet je zeggen, vind je toch het met elkaar. Ja, nee, dat is even onder ons. Goed zo. Zet hem maar op dan.
jaar, hier in Herjotspot. Wat is dat geweldig. 2 Gertje jongens die dat paraat gemaakt hadden. Dat zien al die jaren door. En 4 als Geld Blauw Schuut van het gemeente om je tofuur te moeten danken. Maar ook moeten te seren. En de run van Henk van onze kapitein Derties. We willen geert seren met de seizoensorg van het Geld Blauw Schuut. En we hopen daarmee dat we spreken naar de hoed. Dat we nog jarenlang doorgaan. Met dat te doen wat je altijd gedaan hebt de afgelopen 33 jaar. Dankjewel daarvoor. En een dikke merci. Alsjeblieft. Paul Verlicht. Ook voor Leo. Kijk, genoeg gebreuzen van mijn kant. Niet te veel gezegd, ik ken niet gaan lachen, dan kent de rest van de gang. En we willen geen afsluiten met een slijsbrug, het ab naar Argonium, op naar Nederland. Heren, bedoeling. We komen van nooit van zijn leven met de boete. We komen van nooit van zijn leven met de zuur. We komen van nooit van zijn leven met de boete. We komen van nooit van zijn leven door de duur. En de boeken van het duien. En de nervenram kapot. We komen van nooit van zijn leven met de boete. 2 maal afgezet en op de kop. De handen met de doorgezicht en handen heen van vrede. De ruimte van de eerste blik en kinderen weer vergeten. Hop, we komen van nooit van zijn leven met de boete. We komen van nooit van zijn leven door de zuur. We komen van nooit van zijn leven met de boete. Dat kind nooit van zijn leven doorgeduurd. En de boeken van het duien. En de nervenram kapot. We komen van nooit van zijn leven met de boete. 2 maal afgezet en op de kop. 2 maal afgezet en op de kop. Heerlijk. Lieve mensen, lieve heren, leef heren. Mag ik even wat zeggen? Even wachten, Paul en Leo. Even niet bij staan. Bart, mag je even wachten, even wachten. Mag even wachten, even wachten, even wachten. Even wachten. Ik geef je s'avonds. Paul, gefeliciteerd. Leo, gefeliciteerd. Op de dag dat Schaap Peters is overleden. Vind ik juist mooi. Daar gaat een groot icoon van ons heen. Maar er zijn 2 grote iconen hier in Heerlen die nog immer bestaan. En dat is fantastisch. Mag ik een applaus voor Paul en Leo, 3 keer 11 jaar. Mooier kan het niet zijn. Luister Paul, luister Paul, luister Leo. Jullie hebben een sjaal om. Daar steekt de ganse refrein van Osleetje. Die wel in de halve finale staat. Ja, maar ja, dat is wel een beetje jammer. En ik weet dat ik nog een beetje een kut onder de aansnee. Dat kun je toch niet zeggen hier? Dan kun je, luister, we zijn in de hele, dan kun je alles zijn onderling. We zijn onderling. Hey, kom, we doen loemelen. Waarom jullie niet erin, wacht even, waarom jullie niet erin staan, dat is belachelijk. Maar voor mij zit Geer, de Mientje, die de vaste avond en de muziek altijd horen de vader hebben gedaan. Met dit nummer onder, loemelen, loemelen. 1, 2, 3.
nog een keer. Laat je meedoen met Hoppa, Hoppa, Hoppa is de Griekse vastelovers. Dan gaan we weg. Let op. 1, 2, 3.